Mij was gevraagd om in Eindhoven een pop-up project te doen om de binnenstad te verlevendigen. Eerder al had ik ooit kartonnen fietsverpakkingen gevonden bij een groothandel en die waren de aanleiding tot dit project. Ik bedacht een tour de doos rennen door de stad en liet mijn schetsen zien aan de opdrachtgever. Deze was ontzettend enthousiast en ik kon aan de slag. Ik ben kartonnen dozen gaan verzamelen bij de leverancier, heb shirtjes gemaakt en petjes met rugnummers en ben materialen gaan verzamelen om een echte tour te kunnen organiseren. We trokken met een groep de stad in, zetten de doos neer en ronselden mensen om mee te doen met mijn tour de doos rennen. Mensen trokken een shirtje aan, klommen in een doos en renden van start naar finish. De eerste etappe was een rondje om een boom in de binnenstad. De tweede etappe was een sprint door de drukste winkelstraat van Eindhoven, met zelfs een valpartij. En deze etappe wilde ik heel erg laten lijken op het stierenrennen in Pamplona. De derde etappe liet ik finishen in een soort galerij waarbij het leek alsof ze finishten in een laan met plataanbomen in Frankrijk. Na de finish likten de verliezers hun wonden en werden de winnaars opgewacht door de pers, waarna ze gehuldigd werden door twee prachtige ronde dames. Ze kregen een bos bloemen, kregen een bokaal en kregen ook een waardebon om nog te kunnen winkelen.